Je hebt televisie, je hebt schrijvende pers en je hebt natuurlijk fotografen. Nou, laatstgenoemde, die hebben eigenlijk een hele eigen avontuur, want die staan vaak in the middle of nowhere, zodat zij de mooiste shots kunnen maken. En ik ga ze even volgen om te kijken hoe dat in zijn werk gaat. Het team bestaat uit 4 man. Je hebt Sabine, je hebt Ewout en je hebt de fotografen Leon en Fred. Kamp is weer netjes opgeruimd. Wat is het plan? We hadden eigenlijk dus de massasprint willen fotograferen, maar dat ziet er eigenlijk heel erg saai uit. Dus waar we nou voor gaan kiezen is om de duinen in te gaan. Daarbij zijn we verzekerd van mooie plaatjes. Dus we pakken het zootje in en rijden nog een stukje door. We vertrekken echt net op tijd, want de massastart met de motoren is begonnen. We kiezen positie en tot mijn verbazing is die midden, maar dan ook echt midden op het strijdvlak. Leon maakt het heel erg bond en die waant zich veilig door achter een paar lullige takjes te gaan staan. En Fred voelt zich beschermd, want hij kiest positie bovenop een heuveltje. In mijn ogen gekke werk, voor hun doodnormaal. Moet je prettig gestoord zijn als fotograaf? Ja, behoorlijk. Het is echt eigenlijk niet te doen als je hier staat. Wat doe je als er een motor recht op je afkomt? Ja, je moet gewoon ogenblikkelijk gaan fotograferen. Heel snel alle kanten uit, want ze komen links en rechts. Dus je moet pak die platen, klaar. Ja, en jij mag dood? Ja, ik probeer ze enigszins te ontwijken. Maar tot nu toe lukt het nog gelukkig redelijk. En wat is nou hetgene waar je meteen op let? Eerst in instantie het mooie plaatje en dan toch proberen Nederlanders te zoeken. Maar dat is heel moeilijk. Dus het is echt een algeheel beeld en het is eigenlijk een mooie sfeerplaat. Met een heli op de achtergrond, mooi groot veld. Dat is eigenlijk het meest belangrijke nu. Als je een Nederlander ziet, focus je erop. Maar die kans is aanwezig. Maar daar heb ik Sabine voor. Die gaat wijzen met de vinger van daar moet je heen en die is het. En dan probeer ik het. Als ik een foto wil proberen, hoe doe ik het? Ja, dan, je pakt hem goed lekker in je handbeet. En je doet die ontspanningsknop half ingedrukt. En dan volg je je object. En dan stelt hij daarop scherp. En dan is klik, klik, klik. En dan heb je mooi paraat. Mag ik het proberen? Het is, een beetje oefenen wat je moet doen. Auto midden in het shot, links, rechts. Nou, dat ligt er heel erg aan. Want het is heel gaaf als die bijvoorbeeld rechts is en het stof is links. Dat je een hele meetrekkende beweging hebt. Dan heb je actie. Juist. Gewapend, alleen met een camera, wacht ik op de trucks. Hoe dat ging, zie je zo.